De Bibeltekst für diese Lektion ist 2. Kjennichs Kapitel 11, Vers 1, Derch Kapitel 12, Vers 21. Wenn wir uns Mennonitentum Hintergrund betrachten, dann sehen wir dort an viele Familien ist das sehr bei aufgegangen am Geistlichen von einer Generation nach der andere. Wir sehen aber auch dort Gegenteil an andere Familien, wo mit einmal eine geistliche Erweckung hat Platz gefunden. Dort viele von den nachkommenden Generationen haben sich noch Gott gedreht und leben für Gott. In das Ferieprogramm sahen wir, wo furchtbar sinnvoll der Isabel wir und wo sie an ihre Sinn zu Tod kommen. Von der, wo wir sehen, dort dit noch nicht dort eng wir von der furchtbaren Sinn. Wir wollen sehen, dort Sinn wird bloß immer euer von einer Generation nach der andere, böte eine Erweckung fängt Platz, wo dort Volk sich treu noch Gott dreht, und dit, wo wir sehen, an den kommenden Programmen. Ich lade nu weiter an, naar dit Programm zu horchen, um zu sehen, was wir von dieser Lektion lernen können. Herr, ich danke dir weiter für dein Wort, die Bibel, und bete, dass du das magst richtig sein, zu alle zu horchen. Amen. Hier ist Prediger Elmer Reimann mit dem Programm Derch de Bibel. Wir sind nu in dat 11e Kapitel in 2. Kjennichs. De Geschichte van Ahab en Isabel is nicht eine strome Geschichte. Du dacht vielleicht so, dass wir mit den Derch wären, aber eigentlich nicht. Dat is so, dass Jehu all den anbracht, die von der Ahab-Familie wir. Aber een van den dachte, wir befried mit einem von dat Juda Kjennichs. En wir nu de Kjennigsen Mutter. Zij wir ook ne zeer beze vrouw, zeer gottloos. Ihr Name is Atalia. En zij wordt nu wat schratelijk doen. 2. Kjennichs 11, dat eerste vers. En als Atalia, dem Ahazia zijn Mutter, zag dat zijn dood weer, moeg zij zich op en bracht al de Kjennichs nakomen aan. Zolang als Ahazia nog leeft, wie deze Atalia de Kjennichsen wil zij regeerd zien. Zij weer zeer zo als de Isabel. Aber nu dat zijn Ahazia dood weer, had zij angst dat een van de grootzoons wordt Kjennich worden, en zij dacht zo, dat zij dem niet wordt kunnen regeren, en dan wordt zij er steed als Kjennichs Mutter verleren, also wat te doen. En zij mocht al den dood die hadden kunt Kjennichs zijn. Jo, zij weer een zeer bloederige vrouw. Zij proeft de ganze Kjennichliche dooflinie aan te brengen. Dat weer nach waar zond wo die zoten proeft, de Messias-linie te vernichten die wat dem Herr Jezus wordt komen. Hij proeft dat te doen, zodat de heiland niet wordt geboren zijn. Durch die duizenden jaren heeft die zoten geproefd dat Judevolk te vernichten, ihremaal. En Egypte deed de Herr God Moses beschützen, en de Juden worden niet aangebracht. Aber Chemerut, durch Moses, en in dat Estherboek, proeft hij dat waarde durch dem Haman, aber dat passiert ook niet. Hier is nu deze Atalia, die proeft de dooflinie te vernichten. En zij dacht werkelijk zo dat zij dat gedaan had, den alle doodgemaakt. Aber einer weer voorbijgelapt. 2. vers. Aber Jehosheba, dem Kjennichs Joram zijn dochter, dem Ahazia zijn zuster, neem Joas, dem Ahazia zijn zoon, en stool am weg van mank dem Kjennichs zijn zoons, die aangebracht werden, en verstork am en zijn tjingemerken en een sloopstoof, zodat am niet wordt doodgemaakt. En hij weer door Biar voor 6 jaar am huis verstorken. En Atalia regeert over dat land. Zij neemt den troon en regeert nadat dat zijn aangebracht weer. En voor jaren regeert zij door alleen. Dat is zo als zij dat wil. Aber während die tijd was des jong Joas ab. 4. vers. En dat 7e jaar schickt Jehoiada en verzamelt de regeren over honderden, met de kapiteinen en de wachten, en bracht den naar dem Herr God zijn huis, en moek een bond met hem am huis en dem Herr God zijn name, en wees aan dem Kjennichs zijn zin. Als des Joas, manchmal ook Jehoas genannt,
ongeveer 7 jaar oud weer, schickt Jehoiada voor al die regeren en kapiteinen en dan de wachter, hij deed dan toe aan openbaren dat de tjenich nog een zin had. En als die alle antwoorden dat er nog een weer aan dem doof zijn linie, bracht aan dat moed en vrede en hoopning. Zij hadden genoeg gehad van deze vrouw Atalia, en zij vreden zich nu dat zij een gelegenheid hadden haar van troon raf te steken. 5:7 vers. En hij deed aan aancommanderen en zei, dit is wat je nu doen zullen. Een drittel van jullie, die om Sabbat en aangaan, zullen die wachter zijn over dem kjennichs zijn huis. En een drittel zullen bij dem sur poort zijn, en een drittel bij de poort hingen de wachter, zodat het niet kan doorgebroken worden. En 2 poorts van al die om Sabbat uitkomen, zullen wachter zijn bij dem Herr God zijn huis, rondom den kjennich. Ze zullen dem kjennich rondom beschützen met krijgs, geweren en hand. Die nemen zeer goede voorzicht voor deze jong, wil zijn leven wordt zeer weinig waard zijn, wanneer de Atalia am wordt kunnen te holen kriegen. Zij wordt am haar aangebracht, ohne door 2-maal even te denken, wanneer dat ook groot zijn weer. Also weer de jong goed beschützt, wat de tijd van am kunt voor dat volk gebracht worden. Auf der Vers. En de wachter stonden, jeder ene met zijn geweren en hand, rondom dem kjennich, van de rechte eik van den tempel tot de linker eik van tempel. En ze klatschte hang en zeiden, mocht God dem kjennich raden. Dit wie een zeer grote dag, voor dat zie je kjennich rek, wem als kjennich enterstalen, die een doof zijn linie weer. Voor een stoot weer dat volk verzorgd geweest. 13e vers. En als Atalia dat geluid hield van de wachter en van dat volk, kwam zij naar dat volk en dem Herr God zijn tempel. Jo, de Atalia, wie niet aangeladen geweest, dem kjennich den kroon op te zetten. Nu allemaal weer zij en den Paulus door op den Sierenborg. Dat een enge hecht weer van tempel op den borg en op. Als zij dat klamoer hield, en dat geluid en den tempel am jegen, ging zij doorheen om te zien wat daar passiert. 14e vers. En als zij kijkt, zij, de kjennich stond daar bij een stander zoals de gewaanheid weer, en de regeren en de trompeten blozen en de officieren daar bij kjennich, en al dat volk vreed zich door en bloosde met trompeten, en Atalia reed het kleden en 2, en schreeuwde, verrode, verrode. Dit wie gedaan, de Atalia idee van oproer, durch verrode. 15e en 16e vers. Aber Jehoiada de priester geeft bevel tot de kapiteinen, over honderden, de armee-officieren, en zei te aan, neemt ruut, weg van de armee, en wie immer no volgt, maakt den dood met een zwaard. Dan de priester had gezegd, laat niet doodgemaakt worden, en dem Herr God zijn huis. En zij nemen vast, en zij jenkte lang den weg bij den Piertspoort naar dem kjennich zijn huis, en wordt door doodgemaakt. De Atalia proeft uit te retsen. Daar we niet zo wat dat ergend woer, kan ver en je hier gebracht worden. Zij schijnt proeft uit te retsen, maar zij moeken dood en lang den weg. Nu werden zij de deze vrouw los. En mij als zo dat weer wordt, had zult je doen worden lang terug. Zij deden dat reicht het. De Atalia aanbrengen neemt nu de donkere balk weg, dat even dat zielige kjennich wie je was. Nu weer door een nieuwe kjennich, maar de roodgevers worden nu moeten regeren, maar des 7 jaar zo jong, wordt oud genoeg zijn. Een van die weer de Jehoiada, dat wat door gebracht had, dat is Joas nom troon gebracht wordt. En ook dat de Atalia aangebracht wordt. 17e vers. En Jehoiada maakt een bund tussen dem Herr God en dem kjennich en dat volk, dat zij zullen dem Herr God zijn volk zijn, ook tussen dem kjennich en dat volk. Dit is dan de aanvang van een terugkomen naar dem Herr God. Jehoiada deed dat nu aanordnen, dat dat volk wordt terugkomen naar dem Herr God en aandacht. Door weer veel baaldienst, en dat weer sogar bij Juda gekomen. Die mensen gingen vielleicht nach dem tempel, aber zij deden Baal ook tegelijk dienen.
Maar dat is nu niet veel wat anders in veel steden. Mensen doen volken om zondag naar kerk wanken, op de echte weg is dan niet aan te worden dat ze christen zijn. En dan wonderen ze zich, waarom die wereldmensen niet willen naar de kerk komen. En weet, het probleem is niet en dat je biedt, dat is en dat mensen hoort, zeg maar. Maar wat door dan en Juda passiert, is interessant. Dat weer een grote erwekking. 18e vers. En al dat volk im land ging naar dem Baal zijn huis en broeke dat dool. Zijn altaren en zijn jetterbeelden broeken ze in 2 te fine bieten. En moeke dem Matan, den Baalpriester door, dood bij dem Baal altaar. En de priester stal de officieren over dem Herr God zijn huis. Dit weer dan een grote geestelijke terugkomen, dat eindelijk een grote erwekking weer. 19e tot 21e vers. En hij, dat heet Jehoiada, neem de regeren over honderden en de kapiteinen en de wachten en al dat volk im land, en zij brachten dem kjennichs rauf van dem Herr God zijn huis de lang dem weg bij de wachtenpoort naar dem kjennichs zijn huis, en hij zat op de kjennichs troon. En al dat volk vreed zich, en de stad had dru, en zij moeken de atelier dood met hem zwiert, beziet dem kjennichs zijn huis. Joas weer 7 jaar oud, als zij aanvangt te regeren. Dat met zijn een vroege dag geweest, als dit kjennichsrijk waar de einem had op een troon te zetten en regeren, die en door zijn familie linie weer, en de deze vreemde vrouw atelier en Baaltempel nu vernicht werden. En dat 12e kapitel is nu dem Joas zijn regeren beschreven. En wie worden zijne, dat het eindelijk de Jehoiada weer, die dat alles handelen deed. Dit is de aanvang van een bijzondere geestelijke erwekking. Ik wil hier nu een beetje tijd nemen en de verschillende kjennichs voor te leiden. Door weer 19 kjennichs die over dat noordelijke kjennichsrijk Israël regeerden, en door weer 20 kjennichs die over dat zuidelijke kjennichsrijk Juda regeerden. Maar die 19 kjennichs die over Israël regeerden, weer dan niet dem ene kon aandienen als een gerechte kjennich. Eindelijk alles dat ene van den zeggen kon, is dat jeder ene een slechte kjennich weer. Door weer niet één einzige goede man kan. Door weer 20 kjennichs en dat zuidelijke kjennichrijk, en bloos 10 van die weer zonen, den ene kon goede kjennichs namen. En bloos 5 van die 10 weer uitgetekend. En während die 5 regeerden, weer door dan 5 tijden, wordt door een verandering weer zum goede, en door een erwekking weer. Al die veranderingen zum goede en die zegen, komen doordat dat het volk zich terugdraait naar dem Herr God. Deze korte tijden van erwekking helpt dan, dat het volk niet ganz vom Herr God wegwaant. 5 maal weer door erwekking, dat 4 aanbrennen hield op de altaren, niet vernichtend het 4, aber 4 dat verbetering bracht tot dat land. God deed zijn volk bezeken met erfreshende tijden van hemel. Die draaide zich terug naar God zijn woord en reichte het aandacht en aanbeden. Door weer dan macht en goede tijden. Dat is nu ook zo. Wanneer erwekking is en kerken, dan is er vrede in de gemeente. Door is dan kracht die niet is door je wast. Door wordt nieuw leven zijn. Maar eerst moet de gemeente terugkomen naar God zijn woord. En wat interessant is dat wanneer de gemeente terugkomt naar God zijn woord, dan is er immer een geestelijke erwekking. Meer is dat we nu dat namelijk ervoor kennen, wanneer we terugkomen naar God zijn woord. Ik geloof niet dat er irgend wat in God zijn woord is, dat wordt aandienen dat het niet mogelijk is een erwekking te hebben. Maar de grondpersoon is immer, zoals het immer is geweest, en terugkomen naar God zijn woord, want dat hinge loten is geweest. Ik wil die praten dat u alles deed wat du kanst, God zijn woord klaar en duidelijk te verspreiden. Dan wordt God een grote genade bewijzen kennen en onze tijd. In den Rein, bloß das Blut von Jesus Christus,
tut euch weh, bloß das Blut von Jesus Christus. Gott nimmt in der Nacht nicht weh, bloß das Blut von Jesus Christus. So schön es uns in Gut, nimmt alles in den Flut. Dann schon wie ganz gereicht, das wird uns in Gut sagt. Gott versehnt uns hier mit Gott, bloß das Blut von Jesus Christus. Gott trat uns in jeder Not, bloß das Blut von Jesus Christus. So schön es uns ihm gut, nimmt alles in den Flut. Dann stob wie ganz gerecht, ganz verheilt ihm gut sagt. Was dort Ratste angebracht, bloß das Blut von Jesus Christus. Wat macht uns gerecht für Gott, bloß das Blut von Jesus Christus. So schön es uns ihm gut, nimmt alles in den Flut. Dann stob wie ganz gereicht, ganz verheilt ihm gut sagt. Vor der steht ja aus der Welt, aus dem Blut von Jesus Christus. Gott nimmt uns zum Himmelszelt, aus dem Blut von Jesus Christus. So schön es uns ihm gut, nimmt alles in den Flut. Dann stob wie ganz gerecht, das vertreibt ihm gut sagt. Nu in dat 12e kapitel, zien we dem Joas als een gewassener man. 2 Kjennichs 12, de eerste vers. En dat 7e jaar, en dem Jehu zien regeren, vangt de Joas aan te regeren in Juda. En hij regeert voor 40 jaar in Jeruzalem. En zijn moeder ernomen weer Zibia van Beersheba. Joas vangt aan te regeren als hij 7 jaar oud weer, en regeert wat hij 47 jaar oud weer. En zoals het door zegt, zijn moeder ernomen weer Zibia van Beersheba. Behoud dat volken, wat de met de nomes gegeven, wie ze zo'n grote invloed ha op ihre kingen. En Joas deed dat wat recht weer in dem Herr God zijn ogen, al die dag dat Jehoiada de priester aan ongerechte deed. Dem Joas wordt aangeleerd in God zijn woord. Mijn vriend, dat is wat ons nu ook veelt. Politische leider en kanselers die in God zijn woord zijn aangeleerd worden. Dat zij de wijsheid ha zo te regeren als recht is. En die God persoonlijk kennen. Wat ons nu veelt in dit land is een geestelijke erwekking. En niet bloos in dit land, maar eindelijk in alle landen en de wereld. Mocht de Heer God ons dat geven? Dat kan bloos dan komen, wanneer we terugkomen naar God zijn woord. En hou me dat te goed, wanneer ik zo vaak red van God zijn woord. Wils, mijn vriend, geloof me, dat is de antwoord. En zoals er zo vaak is en zoont, zo is dat hier ook. Daar is waarde een oba. En dan moet ik denken aan wat een vriend eenmaal te mij zei. Hij zei dat zo bouwt dat, want mensen te hem worden zeggen, jo, ik weet dat is wat de Bijbel zegt, oba. Anders gezegd, mensen weten wat de Bijbel zegt, maar ze willen zich niet door te aangeven om wat terug te houden. Vriend, God weet nu ook nog wat het beste is voor de ganze mensheid. En dat neemt die en mij ook aan, zeg maar, en dat is God zijn woord. Derde vers. Aber die hoge steden worden niet weggenomen. Dat volk deed nog immer opferen
een wierookstof brennen op die hoge steden. Erwekking meent dan niet dat die mensen zich alle hadden dem Herr God overgeeft. Veel deden nach emmer opferen en zeten wierook brennen op die hoge steden. En dat schijnt zo dat zo'n sogar mank die priester passiert, die niet weer teruggekomen naar dem Herr God. En waar dat, zoals volken passiert, wanneer die dem Herr God verlaten, dan wordt dat Gottes huis ook niet bezorgd, zoals het had zult. De 4e en 5e vers. En Joas zei tot de priester, al dat geld van die ingewijde dingen dat naar dem Herr God zijn huis gebracht wordt, en dat geld dat ieder man brengt voor zichzelf, van wat hij hem weet is, en alles dat mensen geven willen van harte naar dem Herr God zijn huis, zullen de priester naar zich nemen, ieder ene van zijn vriend, en zij zullen die stad terecht maken, waar dat huis terecht gemaakt zal worden, waar immer dat nedig is. Als dat volk van Herr God afgevallen weer, hadden zij niet den tempel bezorgd, zoals zij hadden zult. En nu weer door meer dat zal terecht gemaakt worden. Op steden weer die vervallen. Maar de priester hadden dat geld genomen dat daartoe had zult zijn, en hadden dat te anderen gebruikt. Zaast op het 8e vers. Maar dat weer zo, dat in dat 23e jaar van Joas zijn regeren, dat de priester de brugs niet terechtgemaakt hadden. Dan roept de kjennichs Joas dem Jehoiada en zei te hem, waarom doe je niet de brugs terechtmaken in dat huis? Neemt niet meer geld van jullie bekende, maar brukt dat de brugs in dat huis terecht te maken. En de priester wilde aan niet meer geld van dat volk te nemen voor zichzelf, en niet de brugs terecht te maken. Dat is de nemelijke oude geschicht nu. Ene kunt volken zien, wo ne tjoik is am geestliche, wanneer ene beobachter deed, wo ze dat geld spenden dat ze aannemen. Volken wordt zo'n aangesteld als de gemeente kosten vieren, die een goede geschäftsman is, maar ik vraag dan is hij ook een geestliche man. Heeft hij een goede geestliche zin van verantwoordelijkheid God gegeven? Dat is dat wichtig. En wat doen die nu? Ze moesten een box opstellen die toegesloten wordt zijn, even woont bloos de priester worden overzicht hebben. Nee, in de vers. Maar Jehoiada, de priester, neemt de kist, en boort daar een lachen aan, en stal dat beziet dem altaar, aan de rechte zijde, zoals een aankomen wordt naar dem Herr God zijn huis. En de priester, die door de derde wachte weren, deed al dat geld door aan, dat naar dem Herr God zijn huis gebracht wordt. Meer zo deze box weer een goede idee. Irgendwer wordt kennen dit zo anders doorschrijven als er werkelijk geld aan komen weer, wanneer dat bloos aan de priester erhang en aangegeven wordt. Ik ha ervaren, wo kosten vieren dat je donen hebben en tjoike, meer het tjoike nu ha zo'n box op oort, wo geld aangelegd wordt voor je wisset, en dat is dan dat ze van diesem Joas zijn box geleerd ha. Dat is schuld, want tjoike leden proeven voor zichzelf geld te nemen, dat mensen gegeven hebben voor die tjoike arbeid. Zo'n box is verlegd voor een tjoike een goede idee. Wanneer ook weer een grote erwekking was en dat Jude rijk, vond de nation dag worden bij af te gaan. En de Herr bracht gerecht. 17 en 18 vers. Dan kwam de Hazael, de Syriën kjenich, en de jegen Gad schreeuwen, en neem dat. En Hazael mocht zich dan red om jegen Jeruzalem te schreeuwen. En Joas, de kjenich en Juda, neem al die gewijde dingen die Jehoshaphat en Joram en Ahazia, zijn vaders, gewijd hadden, en zijn eigen gewijde dingen, en al dat geld dat aan dem Herr God zijn huis te vangen weer, en ook aan de kjenich zijn huis, en schik dat naar Hazael, dem Syriën kjenich, en hij ging van Jeruzalem weg. Anders gezegd, Joas proeft voor zichzelf hier tijd te chepen. Hij proeft dem Hazael af te weren. 19 tot 21 vers. En dat everyet van wat de Joas deed en alles dat hij voor zich bracht, zijn hij niet beschreven in de beker van de kjennichs en Juda? En zijn denen moeken zich red en brachten een oproer op jegen aan, en moeken hem dood en dat millo huis, dat rofjeet naar Silla.
Dan Jotsakar, dem Shemiat zijn zeen, en Jehotzaba, dem Shomer zijn zeen, zijn dene, moeke am dood. En hij starf, en zij begroofde am bij zijn vaders en dooft zijn stad. En zijn zeen Amazia regeerd en zijn stad. Wie waren meer reden van de erwekkingen, wanneer we aan de 2 Kronieken beken worden studeren. Joas weer 47 jaar oud, als am doodgemaakt wordt. En zo als schijnt ze volken tot die tijd passeert, weer dat zijn denen die am doodmaken. En ik moet me dan wonderen waarom zij dat deden. Wat hadden ze jegen aan? Maar zei ook dat al die Jude kjennichs van denen we zo wie gereed hebben, zijn begroofd worden en dooft zijn stad bij ihre vervoders. Joas wie een goede kjennich was. En we waren zijn dat de Amazia ook wordt een goede kjennich zijn. We waren wedervoren met de 2 kjennichrikken, Israël en Juda, en waren waarde zijn dat de kjennichs en Israël alle slechte kjennichs waren. God geeft aan veel gelegenheden terug nu aan te komen. Maar ze draaiden zich bloos einmal wieder weg, en we waren zijn dat de Heer aansluitend wordt wegzetten en gevangenschap. Gottes zegen, mijn vriend. Jesus weet, versprach ik zie, dat geeft hij ons zichzelf, en gebet kent hij nu die, heeft die op van die am best. Hij hat God niet veert, hij dat keine schuld. Jezus starb und litt für mich, merkt mich von Sünden frei.